Worden we blied of verdrietig van het kabinetsbeleid voor de boeren? Wat zit u te wachten? Nou, Trump onder macht is en een pannenkoekenbakker die het werkjouw is lokt met een iPhone. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. En vanuit de huiskamer van Friesland is dit weer de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Hij is voorzitter van de Agrarische Jongeren Friesland, had zelfs 160 kei en maakt het hem zwargen over de toekomst van de boer, Hendrik Galema. Volgende stelling. Eens is het heel goed dat Greenpeace deze week de rotzaak in het kabinet woen had. Nee, dat is niet goed. Ik zeg gewoon kom. Zij wennen op Vanuatu en volgens nou als journalist de zwarg, asiel, ben je in Friesland. Uw eigen dossierfretter Johanna Brinkman. Johanna, een sneldik is geen plak van een demonstratie. Ja of nee? Nee. Twijfel, kom maar naast op waarom. Zij neemde Frans Timmermans, ooit een oude witte man, ze is er heel blij mee, ze is rietslid van de PvdA in Ljouwert en directeur van discriminatiemeldpunt Toomba, Mirka Antolovic. Vrij de vraag, wie het nou wol of net een Hitlergroet van Elon Musk? Nee. Nee. Dit binnen wie gasten en dit wie de Aroene Frieske Wieken. De rechter dwingt het kabinet om de stikstofuitstoot om te pakken om zijn natuurgebieden te beschermen. Triest dat het nedig wie in uw eigen. Want we weten al zo'n 2018 voor het eerst een rechtelijke uitspraak. Dat staat net via de koor. Er komen geen tweetalige verkeersborden op de Waardeiland. En andere gemeenten staan er echt net al hier op te springen. Als er zien je steken is, kunnen we het misschien zo praktiseren, maar wie is er nou net? Verhoring. Melanistische zeehoen. Kwad zijn, zeehoen met te volle pigment. Kwadlinie, er is jongen op Vlieland. Die zeldzaam met dat, zo zeggen ze daar. De laatste keer dat ze in de opvang hingen, wie in 2017. 4 weken nadat bij een brand in een dodenhok in Snits alle 34 doden om het leven kwamen, binnen 2 vertochten aanhouden van brandstichting. En dat is juist een liedse man, ja, een jonge denken we. En die had het mooi papier en waarschijnlijk wat chemische troep had dat zijn in de brandstutzen. Nou ja, triest nice. Wie dat van de Doan. We beginnen even naar Jum Frieske Wieken. Je mag altijd even je eigen nijs maar nemen. We beginnen bij die, Hendrik Galema. Wat had hij aan de wieken in de besnijding houden? Nou, we hebben als AIF hebben we een beetje die druk gehad met de MKZ in Oost-Duitsland. Dicht bij Berlijn. We hadden er hele slechte herinneringen aan. Dat destijds, dat heel fjouwend heel innoveerd om wie dat een drama. En we dachten even dat we dezelfde kant werp gingen en het liep het nou toch wel wat mijn sister erin. Ja. Maar de andere 2 weken hebben wij al onze bijeenkomsten gecanceld. Ja. Maar het is dan het nieuws uitkwam dat eigenlijk alles, al het vee wat vanuit die regio in Duitsland, Nederland inkwam is, dat het al negatief testen. Dus het liep het een beetje mijn sister erin, die had ik net te gauw juichen verzeld. Ja, want hoe groot is de angst dan? Nou ja, als je er binnen destijds binnen honderden bedrijven rommen. En dat was net. Nou, dat binnen. Dat lijkt me duidelijk, ja. Nee, dat is een drama. En het eerste wat boeren denken als ze dit jaren is van bliksem. Daar gaan we weg. Ja. En dus is iedereen waakzaam. Dus eerst nou ik. En dat vond ik het mooie. En ik word het solidaire dat iedereen zei van. Wij blijven even thuis. We gaan net meer naar de bijeenkomst van de voerleverancier en de veearts en de AIF. Nou ja, uiteindelijk je het misschien wel kennen, maar better safe than sorry. Ja, AIF is Agrarische Jongeren Friesland Westo vastzitter van Bist. Johanna Brinkman, wat is die eigen nijs? Nou, dat speelt het op dit stuit nog heel tijd, want dat keert door EO Win. Dat is een grote storm bij Ierland. Die is nou krekt van de moon over Ierland heen en raast en die zit nou op behichten van Schotland. En dat is historisch, want nog neer zoent ongeveer 1945 is er zo'n grote storm daar online kwam. Dus ik is het vergelijken echt mooi een orkaan. Er binnen echt windsnelheden van ongeveer 183 kilometer in het uur binnen de metten. Dus ja, dat is wel heel heftig. Dus het hele verkeer luidt op zijn gat. Squalm binnen tegen ziekenhuizen, die werken vanuit een neetplan. Elektriciteit luidt eruit. Dus een heel soort mensen nou alle gedachten doorkomen de weken daar geen stroom. Dus dat is best. Ja, ik zit een beetje in de bubbel. Qua slachtoffers, valt dat mooi? Ja, dat is nog net zo heel bot bekend. Want van tevoren had ze direct wel zijn van meestal matten net naar boeten tagen. Dus daar wordt wel heel erg gehoor om doen. Dus qua slachtoffers had ik daar nog geen idee van. Maar het is wel heel dichtbij en het kan echt hier komen. Dus, ja, ik moet eerst nog op een fiets naar huis. Ken dat al?
Ja, ik zeg correct dat het alweer een beetje rustiger is dan van de morgen. Dus wat dat onbelangrijk. Amerikaan Tolofiets, onder andere directeur van Toomba. En wat is die nieuws van deze week? Nou, het gaat over Toomba. In samenwerking met provincie Friesland zijn wij deze week gestart met de nieuwe nominaties voor de Els Veder-Smit-prijs. Ja. En dat is een prijs door de provincie in het leven geroepen voor iemand die zich verdienstelijk heeft gemaakt voor een betere positie van de vrouw in de Friese politiek. Ja. Lut Jacobi had hem ooit gewonnen. Zit je volgende weekend trouwens op tafel? Ja, het is tafel? inderdaad. Lut Jacobi heeft hem vorige keer en het is gewonnen. En het is 1 keer in 3 jaar wordt deze prijs uitgereikt. En Toomba heeft de eer om deze prijs of de nominaties te begeleiden. En op 8 maart, Internationale Vrouwendag, hebben we een grote viering. En dan wordt de winnaar bekend, de tweede winnaar van Els Veder-Smit-prijs. Nou, vertel maar, wie ben je genomineerd? Daar ga ik niks over zeggen. Nee? Nee. Oh, dat is net van Iep en Bierriet, nee. die nominaties. Nee. Hoeveel vrouwen ben je dan nomineerd? Of kunnen ook mannen zijn. De nominaties lopen nog. Dus via Toomba kunnen mensen nomineren die vinden dat zij bijgedragen hebben aan een betere positie van de vrouwen in de Friese politiek. Want we zijn er nog niet qua aantal vrouwen in de politiek. Nee, dat snap ik heel goed. We beginnen over het eerste onderwerp. Er is nog altijd vertochte oppak van het in brand steken van de auto van burgemeester Sibrand Buma in Ljouwert. De politie had daarom nou camerabeelden van de vertochte en een video-oproep deelt. Medicadocist in de gemeente van Ljouwert. Libbet dit onderwerp ik in de rie? Ja, het is even tijd rustiger geweest natuurlijk, omdat de politie met onderzoek bezig was. Nou, die tretje in augustus is gebeurd. Ja. Precies, en eind augustus, echt in de zomervakantie, is dit gebeurd. Ja, toen leefde het zeker. De app van de fractievoorzitters ontplofte natuurlijk, want het is niet niks wat er is gebeurd. Er is eigenlijk een aanslag geweest. Iets anders kun je er niet van maken. Nee. Maar dat kun je toch eigenlijk als net voorstellen. Een aanslag in Ljouwert op de burgemeester. Er is wel meer wat we ons niet kunnen voorstellen. Helaas gebeurt het, ja. Nee, dan wordt het natuurlijk al een beetje suggestief. En dan ga je denken van, ja, hoe za en waarom? En hij heeft daar enig idee van? Of is dat een vraag die onmogelijk te beantwoorden is eigenlijk? Zolang hij niet gepakt wordt, is die vraag niet te beantwoorden. Nee, en op de camerabeelden die de politie vrijgegeven had, is te zien dat de auto dan dat in de auto in de brand steekt. De verdachte had een geel shirt aan van voetbalclub SC Cambuur. En een donkere broek is een witte streek te zien. En het gaat om een donkerblauwe Peugeot 206, dat de verdachte die foto erin is. Ja, die persoon heeft nergens jongen. Die heeft hem tikken. Dat verdopt. Nee. Oké. Maar wat weer mooi? Ja, ik denk dat dit een brede vraagstuk is, want het speelt in op een soort plakken met mensen die daar vanuit de lokale, regionale politiek bedriegen worden om wat ze zeggen, zelfs in de retail zelf ook, dat het net makkelijk onderling gaat. Dus ja, het is ook de tendens dat je dus blijkbaar, als je het ergens net mooi is binnen, dat je dan zou uiterje. Ja, dus bestaat eigenlijk een functie als voorzitter van een agrarische organisatie. Hij dat zelf ook maken, bedreigingen of nee, helemaal niks in die zin? Nee, niks. Nee, gelukkig maar. Nee. Collega's ik wel? Of, nou, net dat ik weet. Nee, dat gaat eigenlijk heel best. Ja, gelukkig maar. Het is wel een hele goede zaak, neem ik in Amerika, dat de politie dit zaak oppakt. Hè? Dat is gewoon... Nee, zeker. Dit moet je echt flink afkeuren. Hè? Dit is iets waar je democratie of überhaupt iemands werk, waar iemand met ziel en zaligheid daaraan werkt, dat je daar aanslag voor, dat je de dood gunt aan iemand. Ja. Nou, dan moet je wel heel ver gaan, denk ik. Arun de Man die vond onderwerp is Donald Trump benoemd als president van Amerika voor de tweede keer. Had de inauguratie zien, Hendrik? Ja, zeker. Wat voelde je op? Het voelde me op dat hij in zijn speech bijzonder stellig was. Dat hij meer zei dan dat ik dacht hier. En hij is bijzonder ambitieus. Wie er een punt waarvan zei hij dat voel me vooral op dan? Dat hij dat daarmee kwam of dat zei? Of alles misschien wel? Nou, nee, dus de grote lijn dat hij vooral... volgens mij had hij in de organiseren heel goed nagedacht over welke kant het erop wil. En nou ja, de stellingname waarmee hij ik met beiden op de achtergrond waarmee hij echt alles naam van oude of jouwe hier vond ik wel het weer een pijnlijk om. Ja. Beiden, nou ja, hij houdt een speech, dus je het honderden mensen die zitten te klappen bij alles wat er zei. Ja. En daarachter zie je het Biden en Kamala Harris. En die bleven de hele tijd zitten. Nou, dus Clinton. En, ja. Omdat hij gehakt maken van alles wat Biden die nou een jou dient hier. Dus ik vond het een pijnlijke setting. Zo.
Wat voelt jij op, Amerika? Nou, ik heb mezelf beloofd om te boycotten, om daarnaar te kijken. Oh, En nou ja, dat is bijna onmogelijk, want ja, je krijgt op het nieuws en je wordt doodgegooid met Trump. daarom En boycotten. Ik wil die man niet zoveel tijd gunnen en mijn aandacht gunnen. En ik zou willen dat wij dat allemaal wat minder doen. Laten we ons meer richten op onze buurlanden dan over duizenden kilometers over zee. Ja, het is wel het machtigste land van de wereld. Dus ja, Ja, dat maken wij ook met elkaar. Hè? Wij hebben besloten dat het machtigste land van de aarde is. Dus ik zou zeggen, laten wij onze eigen sores oplossen. En, maar we laat daar een kop in Amerika- het zand steken, dat wil ik het toch niet net. Nee, je hoeft niet de kop in de zand te steken, maar je hoeft hem ook niet zoveel aandacht te geven en zoveel roem en zoveel... Hoeveel uitzendtijd heeft hij wel niet gehad? Ik hoor dat nooit over de verkiezingen van Duitsland. Volgens mij kunnen we ons beter tot onze buren richten dan zo ver weg. Maar waar het boycotten, Johanna? Ja, dat vind ik echt lastig. Het is ook wel een historisch moment dat er weer een nieuwe president van Amerika erom komt, zeg maar. Dus ja, ik weet het net. Ik zag hem wel persoonlijk echt wel als een crimineel. Dus ik vind het echt wel... Ja, want ik denk echt gewoon van... Ja, hij had zaken die er is een uitspraak geweest. En dus is hij de nieuwe president van Amerika. Het is een strafblad. Ja. Dem is het een crimineel. Maar hij is wel democratisch verkeerd. Ja. Dus dan moet er een kans aan, toch? Dat zullen we dan de komende tijd zien. Nou ja, Ik maar zal wat twijfel. Maar... ten eerste komt meer de helft van het budget van de NAVO komt van Amerika. Ja. Dus wij zijn linksom of rechtsom wel op de beste man onwezen voor uw eigen veiligheid. Dus boycotten, vind je toch net een goed idee? Nou ja, ik vind sowieso nice is nice en dat kun je net bevallen, maar dan bloot het wel nice en het is een groot land, maar een soort invloed. Dus ja. Dat zijn andere landen ook. En daar hebben we ook helemaal geen... Nee, en maar NAVO, Maar ja, net zo groot als Amerika natuurlijk, toch? nou, volgens mij is China wel heel groot. Volgens mij is Rusland ook heel groot. Volgens mij, weet je, ik vind wel dat wij ons wat te veel op Amerika richten en met Amerika bezighouden. In plaats van met elkaar goed afspreken met Europa. Hè, dus we hebben ook besloten minder afhankelijk te zijn van Russisch gas of van olie. Hoezo kunnen we ook niet met elkaar besluiten dat we minder afhankelijk zijn van Amerika? Dus ik vind dat ook, het is ook maar net wat je zelf tot historisch moment zou willen uitroepen. Dat vind ik, ja. Dus ik ben ervoor dat je naast de buren wat beter mee omgaat. Meer omtekenen. Oké, we gaan naar je rubriek. Hebben we er zin in? Ja. Ja, we hebben nou namelijk uw eigen hier of uw eigen Rutger Castricum, uw eigen jakhals misschien. Wander, wat erna. Ik heb elke week al paard om de meaning te peilen. Dit keer dat vanzelfs. Hoe Trump. Even eermoeien. Wat vind je nou van Trump? Goed. Trump? Ja. Oh nee, daar kijk ik niet naar. Nee? Nee, ik kijk niet naar het nieuws. Trump! Ja. Wel een beetje flapdrol. Wie is dat? Nee, ik wil maar niks van de wereld weten. Hij doet in principe alles wel wat ik vind dat nodig is. De grootste fascist die tot nu toe rondloopt, ja. Ja, gewoon alles met oorlogen stoppen en alles. Dus dat is wel goed. De hofnaar of zo van Amerika, ja, ik neem hem niet serieus. Trump, ik weet niet wel, soms heeft hij wel gewoon een goed praatje. Nou, het is mijn man net. Nee? Nee. Waarom net? Nou, zijn uitspraken ben net mijn levenswijze. Hij radicaliseert alleen maar, hè. Hij verbindt niet. Wat is jouw levenswijze? Nou, meer vrijheid, dat wel, maar gewoon respect voor elkaar. Nou, zijn gedachten goed uit, daar steek ik net achter. Ja, mooi figuur. Ja, en waarom? Nou, weet ik eigenlijk niet. Wat vind je van Trump? Ik ga er niks aan volgen, maar. Het is wel een leuke clown. Toch? Markant man. Een markant man. Ja. Beetje oranje, ja. Laat ook Qua uiterlijk. Ja. Ik bemoei me niet zoveel met Amerika. Maakt me niet zoveel uit wat daar allemaal gebeurt. En of het goed is of slecht is, weet ik niet. Ik zie de komende periode vol verbazing tegemoet. Ja, het is een beetje een lack of respect naar de meeste medemens. En dan denk ik, ja, we moeten gewoon van elkaar houden en we moeten gewoon normaal met elkaar omgaan. En ik had net het idee dat hij dat altijd even goed doet. Nee. Nee, er weer eentje die zei, ja, ik volg je het nice gewoon net meer. Is dat dan een goede oplossing in Amerika? Nee, ik zeg niet dat dat een goede oplossing is. Ik zeg alleen dat wij daar wat te veel eer aan geven. Oké. Dus zou ik over die haanbeweging van Elon Musk. Zou ik bij de stellingen dat we geen Hitlerbeweging. Is dat uitlezen? Ja, kijk,
Ja, zeker kan ik het uitleggen. Ik heb er ook naar gekeken. In de eerste instantie dacht ik, oh, dat is wel heel stellig hoe die het doet. Hè? En toen dacht ik, ook daarvan ben ik degene die moet oordelen. Is dit een Hitlergroet? Heeft hij zich uitgesproken dat het een Hitlergroet is? Wat is zijn bedoeling? Waar is de wederhoor in deze? En ik wil niet dat het een Hitlergroet is. Ja, dat is en ik heb niet gehoord dat het een Hitlergroet is. Dus ook daarin wil ik ook gewoon geen aandacht geven aan die polarisatie. Dat wij dus elkaar tegen elkaar opzetten. De worst eigenlijk leven dat het een Hitlergroet is. Dat is natuurlijk het oors wat... Ja, kijk, hij heeft nooit gezegd. Hij heeft niet uiteindelijk het nog een keer gedaan dat echt een Hitlergroet is. Laat ik nou eens bijkomen. Ja, nou goed, weet je, als hij dat bedoelt, dan moet hij dat doen. Dan moet hij dat zeggen. En dan hebben we daar een mening over. Maar om dit zo uit te leggen, wat heeft hij, dat weten we niet. Wat stel je aan toen die groet kwam? Of nou ja, die beweging. Wil ik het dan maar zo objectief mogelijk vaststellen. Nou, het is wel een hele bijzondere beweging. Ja, dus je kan er van alles van zeggen. Maar ik hoop toch net dat hij het echt zo bedoeld had. Wat toch zo, Hendrik? Ik denk dat het een beetje vierzacht is. Wat? Om er van alles achter te... Om erachter te zien dat het een Hitlergroet is? Ja. De beweging liep er wel heel veel op, toch? Ja, maar dan nog had hij dat zelf net zo zei, dan kun je speculeren als nog eens weer is. Maar dan wist er net zo volle wie zich van. Oké. We zijn natuurlijk, ik wil een beetje negatief wat dat betreft voor Trump. Maar is er nog eigenlijk iets positiefs te melden? Dat is van, dat is goed dat dat aars komt of gebeurt. Nou ja, hij zei wel heel stellig dat die oorlog in de oostkant van het continent gaat bijna erin. En ik denk dat dat hard onketeerd wordt. Ben je er hoopvol op? Ja, nou, hij zei binnen 24 uur dat in net slagen. Dus zo snel koerde net. Maar goed, nou, hij had wel... hij had beide invloed. Dus dat het goed was voor de boeren eigenlijk? Van de boeren in Amerika? Oh ja, nou ja, alle boeren in Amerika die stemmen een beetje op Trump. Ja. Want hij is, het is America first. Hè, dus, zo zal ik op hem stemmen als hij in Amerika wenst? Dat weet ik niet. Dat vind ik moeilijk. Dat hij net iets spreken? Nee, ik vind dat Brugge een moeilijke vraag. Ja. Omdat het... nou, de Waterzoon, het is wel een crimineel. En hij doet rare dingen. Nou, hij had het over Groenland, over het Panama-kanaal. Ja, dat gaat hij 54. Ja. Maar goed, hij had het ook maar de ondernemers in zijn eigen land. Hij had er het wel heel best voor. Zo simpel is het wel. Ja. Nou, houdt vrienden week ik al gewoon over heel wat oors. Frieske verkeersborden. Van Trump naar Frieske verkeersborden. De provinciale borden zullen Nederlands en Friestalig worden. Maar nou ben er nogal wat gemeenten die net zo volle van vielen. Gemeenten die ik als Eerstellingwerf, die hier dat dan onjoen, maar dan komen de Haars bij, Skielge, Waddeneiland en dan denk ik, ja, lekker dan. Wat maken we daar nou maar, Johanna? Want nou ben er dus een ontgemeente die zeggen van misschien doen we het toch net. Ja, die hadden zelfs ik haar een redenen voor, want die zei ze ook van ja, het Friese post dan net heel dol bij us in Eerstellingwerf Bigeleaks, want daar praten we eens net bot Friesk. Dus ja, dan snap ik ergens wel een beetje dat je dan denkt, ja, mijn eigen streektaal wordt je mij een beetje naar de achtergrond daar brocht. Oh ja. Viel dat ik wel een beetje zo dan? Ja, dat weet ik net. Het maakt het mij persoonlijk net zo heel veel uit. Of nou in het Nederlands of in het Fries op een boot zit. Ik hecht daar zelf net een bijzondere weerde aan. Maar ik snap wel vanuit het Frieske gedachtegoed dat het wel wichtig was in dat je dat wil uitdragen. Maar goed, ik snap ook wel dat mensen op oren plakken zeggen van ja, ik zou het wel graag in mijn streektaal gaan. Is dat dan ook mogelijk? Ja, maar toch een keer een keuze maatje. Dus je moet toch, als je dan doggen, je docht op provinciale dieken wol, maar op de gemeentelijke dieken dan maar per gemeente wacht je, dat ga je toch net in je lijn, toch? Het lijkt me heel lastig, ja. Dat is niet heel handig als je daar het woord zo ziet of de plaatsnaam zo ziet en je komt daar dorp binnen en dat heet anders. Ik denk dat dat wel verwarrend is, maar ik vind het wel een goede zaak dat de provincie besluit dat dat wel Friese naamborden worden. Ja, maar zoals dat ik van de gemeente maar dat eigenlijk gewoon oernemen. Gemeente Ljouwert, gewoon ik. Ja, eigenlijk moet je inderdaad een streep trekken. Ik snap het wel, inderdaad wel, maar uiteindelijk zijn we wel een provincie Friesland en daarin is dit besloten en hebben wij een Friese taal, een Tweede Rijkstaal en daar hoort dit erbij. Gewoon, wat zou je zo, Hendrik? Gewoon elke gemeente Frieske en Nederlandse borden kleer? Nee, ik denk dat je het woord generiek maar te houden en als dat een provinciale keuze is om dat in het Fries te doen, dan vind ik dat prima.
Het is het voor. Een bak mayonaise. Ja, Elswieke, we praten weer wat nice uit van uw website, van uw app. Heb je hem al een vakantie boekt? Ja. Johanna? Ja. Hendrik? Nee. Nee, maar dan had ik een liedje gekregen, dus dat zit misschien maar te krijgen. Ik maak even misschien hoe dat gaat. Ja. Nee, nou ja, dat waar van over een weekend dat neigt wel naar het boeken van een vakantie. Dus ik snap de andere kant van de tafel heel best, ja. Hij hem bewust al een vakantie nou al boekt? In de zin van, misschien dat ik maar yield te krijgen had, dat het misschien wat goedkoper is. Ja, joh, dat is het lot van een allochtoon is dat je altijd wel weet waar je op vakantie gaat. En dat is altijd naar land van herkomst bij de familie. Ja, altijd. Dus dat is altijd Bosnië. Bosnië, Kroatië, het hele Balkangebied. Maar de eerste keer is wel dat we zo vroeg ook wel aan de kust wel geboekt hebben. Want Kroatië wordt wel enorm ontdekt door toeristen. En dat merken we wel als we dan wat willen boeken. De prijzen schieten de pannen uit. Dus we hebben nu wel intussen wel geboekt. Ja, uit cijfers van het Nederlands Bureau voor Toerisme en Congressen blijkt dat 30% van de Nederlanders al een vakantieboek had van 2024. En dat wordt elke keer eigenlijk weer meer. Had je dat ik al bewust in? Of van ik zie gewoon een leuk plekje, dan geven we in het taak kleer. Ik moet zeggen, het is echt een last minute, omdat het Takamwana al is, de vakantie. Oh, dat is het. Dus nooit Bonaire. Ongelooflijk. Mooi. Voor een romme week, dus het is net heel lang, maar even naar de Sineta. Net naar Vanuatu. Nee, dat is echt te kwart voor een weekend. Dan had ik toch wel al echt 2 man op paard kunnen daar. Dus, Nee, want even kwart, daar ooit. Hoe lang hast je wennen? Ik had er in 2000, moet ik even denken, want het is ook alweer een skoflien. 2013 had ik daar 3 man zitten. En ik ben daar let in 2015 ben ik daar nog voor een paar weken geweest. En in 2023 ben ik er weer voor 3 man geweest. Ja, voor de duidelijkheid, Vanuatu. Je bent er wel luid, Vanuatu? Nee. Dat kun je wel enigszins voorstellen. Ik dacht het, maar... Het luidt aan de andere kant van de wereld. Achter Nieuw-Zeeland, achter Fiji. Het is denk ik het vierste land waar Kommerkist überhaupt. Ja, ik denk dat Tuvalu is nog wat verder, maar het zit dicht bij elkaar in de buurt. En had een heftige aardbeving wist ik. Had je ook contact met mensen daar? Ja, dat had wel even skofke worden, want die aardbeving die weer op zondje in december. Dus dat is alweer even een paar weken lien. En het wordt wel een skoft voordat ik weer contact ziekje kom, maar die mensen liet ik daar in. Want de stroom leidt eruit. Er is dan net een makkelijke internetverbinding te vinden. Maar het gaat om zelfs het goed met de mensen die ik ken. Maar wat wel de regen is dat er nog alle dagen nijskokken binnen. Want de aardbeving zelf weer zo'n punt 4 op de schaal van Richter. Maar een nijskok is bijgelijks 5 of 6 op de schaal van Richter. Dus dat is behoorlijk heftig. Is echt heel heftig, ja. Dus het constant werd een aardbeving op aardbeving. Dus de zustek dat het heel dreig is om daar de gebouwen weer op te bouwen of om gebouwen aan te brengen. En landslides had daar ook last van. Dus mensen kunnen binnen ook benauwd dat parten van het land verschoven. En dat ze daar toch misschien niet gedwongen verhuizen moeten uit hun communities. Dus het had wel een heel soort in daar. Ja. Hoop ik wel van dat Bonaire gevrijwaard is van orkanen en aardbevings. Ik ben wat wend, dus wat dat onbelangrijk is. Hendrik, hoe neemt je het Ierstadion op het Jervin? Het Ierstadion, Tialf. Johanna? Ja, ik 12. Ja, hoe anders? Ja, je ziet dus al die fout. Ja. Het is tjalf. In het Fries is het tjalf. Directeur Arjen Dijkstra van het soort stoort hem daar namelijk nogal aan. Hij is duidelijk hoe de uitspraak het is tjalf en net tialf. Hij zei ik zit aan televisie te zien en als er dan tialf is, dan roep ik heel tijd, nee het is tjalf. Dus het wordt heel tijd vervelender voor hem om televisie te zien. Omroep Friesland zegt dat toch ook altijd? Dan zit er nou ook leuk voor de televisie. Ja, dat gaat er wel maar ding naar de televisie. Ik denk dat ik wel als dan vanwege de uitspraak van een wut is naar de vervelend vies op televisie te zien, dan denk ik... Dan moest vaak om naaien. Ja, denk ik dan ik. Maar ja, zie je me goed onthouden? Ja, maar dit is toch in het verliezen spelen dit dosek al. Hoe popt het dan nou niet in weer op? Ja, het komt wel eens vaker voor. Ja. Ik heb het, toen ik bij de omroep kwam, had ik wel eens vaker dat het zelfs is. Maar dat is, ik denk dat taal is vloeibaar. Ja, absoluut. Kun je niet dwingen. Dan, ja. Nee, ja, maar dat kun je net dwingen. Dat is natuurlijk een bijzondere stelling. Want sommigen vinden natuurlijk wel. De diehards, de hardcore Friesen. Nee, het is iets dat je iets niet laat uitsterven, maar iets dwingen om een taal te behouden gaat je niet lukken. Maar het bevorderen, dat kan wel. Zoals Friese verkeersborden. Zoals Friese verkeersborden, ja. Weet je wat waar komt?
Is dat het, Johanna? Nee, geen idee, jongens. De naam is Allard van Tjalfi, een naam uit het Scandinavische mythologie. Hij was een tjinder van de Germaanse god Thor. Maar dan vind ik wel dat er is even goed onderzoek naar die dat hij net fout was natuurlijk. Want oors dat maar de naam misschien ook wel weer. Dat weet je in de tijd net zeker of het zo is of net. Dus ja. Oké. Goed, 200 mensen in heel Nederland joggen wel breed in de functie van pannenkoekenbakker op Schielge. Limburg, Brabant, Den Haag, Amsterdam, ze komen overal wijs. Zo zei de eigenaresse Brit van der Wal van Eethuis Hals en Grietje. Zo kreeg de Martin haar maar de extra's die ze krijgen. Een iPhone 16, een ticket naar Malaga. Dus wat oors dan Bonaire, 14 weken vakantie en een tekenbonus van €2000 Bob op het e-contract. Stel nou, Johanna, dus hoe is drugsziekje? Stel nou, hoe die in het waai hè, maar stel nou, zoals deze. toch is dan misschien van, nou, likken je wel wat? Nou, ik denk dat het best leuk is om te doen. En zeker onder deze omstandigheden, want ik hier lezen dat €2400 netto, wat je verdient. Oh, dat zie ik, dan kom ik vinden. Oké, ja. En dat ze daar ook wel rond van je ha. Want ze ziek je eens 2, in elk geval 2 pannenkoekenbakkers. Ja. Dus er is ook rondom daar te verblijven. Want dat is dan het dreigste van hoe kom je daar, en hoe kom je weer om. Dat is, dat kan wel, maar dan was alle dagen op een del. Dus dat is net handig. Ben een goede voorwaarden. Ja, dat binnen best goede ja. Maar je ken niks in Amerika. Het is misschien wel een beetje triest dat je op deze manier mensen naar de taal ook maakt. Nou, dat misschien wel, maar wij weten niet wat voor voorwaarden er allemaal bij die hoge aandeelhouders en zo zijn. Hoezo is dit nu in één keer, omdat dit een pannenkoekenbakker, vinden we dit wel bijzonder. Dus ik vind het wel een goede ontwikkeling. Goeie zaak dat kom maar op, het arbeid mag wel wat meer beloond worden, wat mij betreft. Arbeidskrapte. Ja, eindelijk. Loopt er wel eens een leenwerker om mijn extra iPhone of... Nou, die kan niet steeds, die maakt misschien wel op, ja. Ja, hè? Nee, nou ja. Ik innoveren, hè? Je moet innoveren. Nou, je moet maar dat ticket mooi. Maar om nou van tevoren al... nee, dat zie ik net helemaal zitten. Nee? Nee. Waarom net? Nou ja, omdat ik vind dat gewoon maar gezonde marktwerking en een normale relatie, dan moet je daar een bon hebben die het wel goed is en stonden houdt en dan... Ik hoop net dat een ticket komt dat ze maar een iPhone en hier maar plakken maat. Oké. Ben je me klaar voor? De vraag uit Den Haag. In Den Haag wordt een soort praat over het demonstratierecht. Dat is vanzelf een heel belangrijk recht. Toch binnen de meesten niet zeggen, er wordt nooit zoveel demonstreren. We moeten er beperkingen opstellen. Bijvoorbeeld verbieden om op snelwegen te demonstreren. Wat vinden jullie daarvan? Ja, Johanna. Wat vinden jullie daarvan? En die vraag die stelt nou specifiek liek om mij. Nou, omdat zo die stellingen kregen van hoe dit complicaat mee wel daar weer om. Vind je dat goed? Ja, ik vind een lastige vraag. Ja, een lastige stelling. Ja. Vind je het zo lastig dan, Amerika? Ik snap waar die vandaan komt, maar ik vind dit zo gekoppeld aan democratie dat ik vind dat je daarbij weg moet blijven, zo lang mogelijk. Dat je dit überhaupt als vraag stelt. Demonstratierecht is onderdeel van ons democratisch stelsel. En dat er zoveel demonstraties zijn, zegt niet dat demonstraties misschien verkeerd zijn, maar zegt misschien dat er iets verkeerd is in Den Haag. Dus en moet je het ergens op bepaalde plekken verbieden? Die vind ik wel lastiger. Maar aan de andere kant, als je maar niet gehoord wordt, als jij op de Dam staat iedere dag of ergens waar je aangewezen wordt, ergens op een industrieterrein en je wordt niet gehoord, dan zorg je dat je gehoord wordt. En dat is dan dus misschien op de snelweg. Dus ik vind dat lastig. En ik vind dat wij weg moeten blijven zo lang mogelijk bij de rechten die we hebben. En dat is een demonstratierecht ook. Ja, je maakt natuurlijk al flink wat demonstreert. Ik zie Jum, Hendrik. Nou generaliseer ik misschien een beetje, maar de boeren in dat geval wel. Bestel ik mooi best aan het demonstreren en zo? Nou, ik heb één keer mijn trekker naar Den Haag geweest. Oh. Of mijn trekker, mijn trein. Oh. Uiteindelijk. Oh, dat is wel zo'n verschil inderdaad. Nee, iedereen wie op de trekker en ik wie met de trein. Oh, oké. Maar dat kwam dat ik laatst mee, dat denk ik, maar dat dan maar even zien. Wat is het maar dat wie op Malieveld uiteindelijk, hè? Ja, dat is heel los. Wat is er dan van dat de mensen binnen die een demonstratie opsnelt die doorgebijt lieks? Nou ja, zolang dat net met taststemming gebeurt, dan heb je er niks te zien. Volgende keer zit ze op een vliegveld of dat alleen maar gekker hier, dus dat moet uitwezen. Dus en ja, en wat mij dan straffen?
Aanpakken? Nou ja, ze hebben boeren die met trekken zo snel die in die hebben ze boetes uitdeeld. En dat is ik het minste wat bij deze lui dwangkist hebben niks te zieken. Op zouten, Johanna, maar die lui. Ja. Ja, het hing het er echt wel een beetje van wat dan ook correct plak vindt op die sneldiek. Dus dat vind ik echt in dit verhaal Hoe dreig. Ja, je hebt verschillende vormen van demonstreren op een sneldiek. Of je blokkeren een diek. Of je gaat op een diek zitten, zodat geen in de bedel in. Of mooi trekkers dat je de hele diek blokkeren. Ja, dus, of zaken in de fik stekken midden op de diek. Dus ja, het gaat wel een verschaat om gradaties. Ja. Dus, ja. Dat snap ik. Dit weer trouwens van de podcastluisteraars Tineke Huizinga van de Eerste Kamer van de ChristenUnie. We gaan over naar die onderwerp, dus ik was Hendrik Allema. De steed maakt namelijk meer om ervoor te zorgen dat de delslag van stikstof op de natuur minder wordt. Dat is de uitspraak van de Rogbank. Nee, dat Greenpeace, de milieuorganisatie, een zaak ontspant hier in de Nederlandse staat. Wat vies van deze uitspraak? Nou, het is eigenlijk net echt nice. Het wordt wel heel breed uitmeten, valt me op, maar wij... Nou, het valt me eigenlijk wel op dat het zo breed uitmeten wordt, omdat het eigenlijk sinds 2019 uitspraken ruimt. En telkens is de conclusie van er moet wat gebeuren. Nou, dus volgens mij weer dat al wel duidelijk en dit is een beetje de neus op de feiten. Oh, oké. Dus het verbaast je eigenlijk net, dat bedoelst? Nee, ik net echt oors verwachten. Nee. Nou denkt de Rochter dat de stikstofdoelen van 2024 dit hier in 2030 net hellen worden. In 2030 maar 50% van de kwetsbare Natura 2000 gebieden net meer oerbelast wijzen door stikstof. Is het realistisch dat wij dat hellen? Op deze manier net. En dat concludeert die Rochter ik. Ja. Dat klopt ik wel. Er is ik net een boer die weet wat er nou eigenlijk van hem verwacht wordt. Nee. En zolang dat zo blijft, dan heb ik geen enkel idee hoe wij doelstellingen gaan hellen. Nee. Dat nota komen we net volle verder als op grote schaal uitkeerpje. Maar vrachten yield. En dat helpt wel wat. Maar dat is net de oplossing? Dat is een onderdeel van de oplossing. Wat ben je nog meer oplossingen? Tegelijkertijd vind ik het alsnog een pijnlijke oplossing hier. Ik vreem jou hoe nodig dat het is. En het is vrijwillig en dat is het mooie erom. Tegelijkertijd binnen een soort mensen die uit wanhoop mooi door. Dus hoe vrijwillig is het dan nog? Hoe bedoelt dat? Nou, we hebben sinds 2019 hebben we onzekerheid dat het door stikstof gaat. Nou, op achtergrond zit het nog wat door wetgeving, dat het gaat door mestwetgeving en dat soort dingen. Mm-hmm. Er wordt eigenlijk helemaal niks meer vergund. Dus er ben bedrogen. En het contract binnen de sector is wat dat betreft enorm, maar er ben bedrogen bij. Die ben gewoon net goed vergund. Die wie een ambitieus, krijgen niks meer vergund. Of het wie een... En welke boeren ben ambitieus? Willen toch? Dat wist ook wel, denk ik. Nee, dat ben jonge boeren. Ja. Jonge boeren die wil zien hoe kunnen we bedrijf ontwikkelen? Wat hebben we daarvoor nodig? En alles begint met een vergunning. Als ik maar mijn bedrijf, mijn stikstofuitstoot halveren wil, dat kan. Ja. Maar dat begint met een vergunning. Ja. En die krijg je net? Nee, die krijg ik op dit moment net als zoek het wollen. Nee. En dat geldt voor al die boeren. En dan ben ik boeren die hebben niet eens een vergunning. Nee. En die hebben nou al zo lang dat de moed in de grond zakt, dat die rustig naar zijn opkoopregeling bewegen. En ik vrees me wel het op ouw, als je als loon de grutskap wijzen kennen, dat je juist de jonge en ambitieuze boeren in het tierbestek van ongeveer zie je rustig langzaam zijn opkoopregeling masseren om ze vervolgens maar een sec yield, oergiets yield, misschien wel de grens noorden in een oude land. Maar oké, wat is het te vol eigenlijk bij is dat de stikstofreductie sowieso plakvinden maat, dat die in elk geval de helft minder maat. Is het daar vol mee eens? Ja. Dat we daar maar beginnen. Okay. Nou ja, we hebben een wet, hebben we snel op te duren. Ze werkt het in dit land, dat maar we dat verhouden. Ja. Dat betekent dat wij reduceren moeten. Dat betekent ik daar sto daar een keer maar beginnen maar. Ja, oké. Dus dan dat is die conclusie loeken we dan hier in elk geval. Ja. Dan is de vraag hoe dat gebeuren gaat. Nou, kies dan twee dingen zijn. Je moet er zelf als boeren daar wat onder en het regeren moet maar ideeën en oplossingen komen, toch? Dat zijn twee opties. Laten we beginnen bij de boeren. Wat kun je hem zelf dan om ervoor te zorgen dat die stikstofreductie plak vindt?
Nou ja, wij kunnen op verschillende gebieden, terug meer woning, terug meer in de managementkant zien, dus hoe we sky voor je, of is dat kwaad zijn wat ooit eerder voor je, zitten ze minder uit. Daar kunnen we meer op sturen. We kunnen middels innovaties, middels mestbewerking, verwerking, kunnen wij een heel aan richting die doelstellingen komen. Maar ben je alleen dan? nog daar hebben wij, als dat echt op grote schaal, dus wol tegelijkertijd. Waar heb ik natuur in Nederland? Waar doelstellingen oplezen, waar wij alle landbouw wel vetvegen kunnen in omkrieten en we hebben de doelstelling net. Dus we moeten kritisch zijn naar de wetgeving. Tegelijkertijd maar we ik een keer beginnen. En dat betekent dat ik een keer een boer iets zitten van wat verwachten we nou eigenlijk? Het is net alleen van? nog maar afhankelijk van de boeren bedoelst. Nee, want er komt een tredepad van de stikstof die hier in het Loon-Del valt. Die komt uit Boetenloon. Ja. Uit scheepvaart, uit het roergebied, neem het maar op. Ik denk dat het personeel en hier al, maar... Ja, en windrichting. Ja, precies. Dus het is ingewikkelde materie, maar de boeren binnen het enige die stikstof uitzetten. Nee, maar wel een heel groot pad. Zeker. Meer dan de helft. Krap onder de helft. Krap onder de helft, ja. Maar oké, dus dat is dan een heel groot deel en dan kun je dus wat ontwan. Dan had je onjoen wat je zelf dan kennen. Wat het regeer weer onder de boerenpartijen zit, wat zou die dan mee doen? Die maakt die boer ten eerste sissen wat er van hem verwacht wordt. Dat gebeurt nou net. Nou, nee, de boeren weet net. Ja, ze kennen een stappersregeling. Ja. Maar die boer die moet weten van, wat wordt er van mij verwacht zodat ik 4 keer met mijn bedrijf. En er is niemand die hem dat gaat vertellen. Nee, tot nou daar net. En als er dan al wat van die boer verwacht is, dan moest ik de middelen erbij beschikbaar stellen van, dossiertje, de moest die stikstof uitsturen, dat moet al leeg. Nou, dan wordt mijn saf al leeg. Dit zijn tankrichtingen, omdat het wan. En zo gaan we die helpen. Ja. En op het dag is dat dorst, dan krijg je duidelijkheid, dus perspectief. Neemt dat en Den Haag dan QA? Jazeker. Ja. En dan denk ik, nou, dan ga je de BBB. Dus de partij waar je misschien wel als boer een heel soort op stemt hebben. En die maat zit ik net 4. Verwiest ze dat dan ik? Nog net. Nou ja, wat ik net snap is dat die, het budget wat er wie van de landbouw, om die mooi te helpen bewegen richting die stikstof doen, is van grutpad fut. Ja, dat wie 24 miljard. Ja, en wat voor je is dat die opkeep, dat giet maar terug en dat giet maar terug. Ja. En dat jouwt ik verlichting. Ik heb de dongmerk, een discussie. Best, ja. Dus dat helpt wel, hoe pijnlijk het ook is. Maar goed, ook is net zeggen van we schrappen de centen en we houden doelstellingen. Het is of het in of het is het oor. En nou bungelen we dat wat tussenin. Nou wordt ik in geld. Nou hebben we een doelstelling, die geven net helling. We hebben paasmelders die met een vergunning hebben. Nou, dat wordt heel leuk met 3 jaar oprekt. Ja. Het is er moedeloos van te worden. Nou, vooral, ik heb weer een beetje vrolijker afsluiten. Johan, hoe volgst dit eigenlijk? Ja, ik volg je het wel, wat er in het nijs komt. Ik had net zelf in portefeuille als journalist zijnde. Maar ik vind het zelf wel heel ingewikkeld om precies te begrijpen van waar staan ze nou, waar binnen ze nou correct mooi bezig. Premier Schoof had dan nou wel zijn van we beginnen nou echt mooi aan de slag. In maart, april leidt er een plan. Ja, dan denk ik, die zal er al lang wezen, matten. Ja, daar snap ik echt helemaal niks van. Nee, dat zal zo vaak zijn, ik. Ja. Maar ik denk, ja, aan de ene kant denk ik, ja, ze moeten geholpen worden. Maar aan de andere kant denk ik, ja jongens, boer leuk en aardig. Maar we moeten gewoon, ik kom naar de duur denken. Dus het moet gewoon helpen minder klaar. En te zeuren, doorzetten. Kijk, is het toch? Maar dat zegt niemand, hè? Nee. Dat is dus dat is bijna. Ja, dat zeg jij, maar dat is. Ik luister heel goed. Ik heb het ook niet in portefeuille en vind het ook een lastig onderwerp. Maar wat ik wel iedere keer weer hoor, is dus dat de boeren duidelijkheid willen. Er is een partij in het leven geroepen of gekomen of heeft de markt gepakt, zeg maar, om boeren bij te staan. Het enige wat zij doen is voor zich uitschuiven. En de boeren blijven in onwetendheid of in onzekerheid staan. En ik hoor aan alles dat er duidelijkheid moet komen. En dat komt nu niet. En dat is zeker kwalijk te nemen aan Den Haag en aan de BBB in dit geval. Dus ik zou bijna zeggen het is kiezersbedrog. Maar goed, ik ben wel van die stellige... dat moeten we nog zien. Maar is het kiezersbedrog, Hendrik? Nou, nee. Want ik ben zelf vol in de veronderstelling dat de intentie goed is. Alleen het komt er nog net uit.
Maar de juist nou al dat in hele hoeken van het loon is gewoon een keelslag. Dat is toch rondom de Veluwe. Daar zit een afdeling van het NEK, dat is de Nederlandse Jongere Boerenclub. Dus daar heb dan de Friese tak van. Ja, daar heb je een afdeling maar 44 leden. Daarvan zit er meer dan 30 in de stappersregeling. Ja. Daar bloot niks over. En dat is perspectief. Nou, wat ik zei, perspectief begint met een vergunning. En ze staan er gewoon, krijgen we volgens mij de vraag van ja, wie gaat er eens nog op al die plaatsen passie? Maar dat is ik ga wel uit van de goede intenties. Ja. Maar als ik vroeger iets verkeerd dingen hier en ik zei het met hem, zo bedoelde ik het net, zou je ja, dan moet ik nog eens een keer bijkomen als het net zo bedoeld is. Je mag toch je afspraken wel een keer bijkomen? Ja, nou, maar zeker. Maar daar maak je de komers voor hebben. En ze zitten nog van maar 8 man. Oh. En ze hebben jouwer. Maar als het budget weg is, hè, voor misschien uitkoop of het geld is weg, de doelen moeten gehaald worden, het kabinet valt, de boeren moeten stoppen en het geld is weg. Dan kun je toch, nou, zonder te vloeken, toch wel BBB daarop aanspreken. Ja, dan wel. Dat is wel een reële kans. Maar het is nou al een terechte opmerking van waarom houden we doelstellingen en waarom houden we geen budget? Precies. Want innoveren kost geld. Opkopen kost geld. Ja. Dus dat vind ik het hele wrange erom. Ik weet misschien tussen de taal te skommelen. Maar nee, dat niet. Dat vind ik het hele wrange erom. Dat daar net keuzes in maken worden. Want die jonge boeren die willen wel. Alleen nog alles begint maar goed vergund wezen. En een oerhiet die gaat begeleiden in de keuzes die je zelf maakt. Ja. En dat gebeurt vier's te min. Kunnen we nog hoopvol eindigen eigenlijk? Is dat misschien nog? Is hoe dat... Oh jawel, want in Friesland probeer ik altijd wel bij mijn eigen leden dat ze wel. En dat is volgens mij in Friesland meer zo dan in de andere provincies. Dus ik heb wel goede hoop dat de jonge famkes die gewoon met de voeten in de kluis staan en die trommel op het bedrijf van hun ouders of een bedrijf van een oor, dat die nog wel de energie hebben om mij te bewegen. Alleen nog, ik wil wel de provinciale politiek, maar ik de landelijke politiek oproepen van kom nou eens met duidelijkheid. Hier en daar giet het misschien zeggen dan, zit dat dan maar. Ja. Dat weet wel even nou dan hoe 2 hier. Ja. En jou daar hoorvetten bij en middelen bij om te schakelen. Hoe zit het wie kan je eruit, Mirka? Korfbalwedstrijd morgen. En mijn zwager is 30 geworden gisteren. En daar hebben we een groot feest met een vark op de spits in de tuin. Zo. En er zijn 10 mensen uit Kroatië overgekomen voor de verjaardag. Dus het wordt een Balkanfeest in Cambuur. Hoe heet die zwager? Tony. Tony, gefeliciteerd. Hè, Tony. 30 is 30, tel. Ja. Van mooie leeftijd. Wie nog maar 30. Johanna? Ik moet neder mijn auto eens even een keer maatje en nu helemaal. Het is, dus ik moet echt morgen alle je klusjes dwan weet ik en skof net. Ga je daarmee abonneren? Nee. Dat wordt het nog Zo'n elektrische auto, maar zo'n 4 kom ik spietig genoeg net. Nee. Hendrik, Borkje? Ja, dat gaat wel terug. Ja. En een vriend van mij, Greens, die komt morgen in de poppenslag. Oh, ik gezellig. Dat is wel leuk even. Dankjewel. Voor de rest weinig plan. Dankjewel Hendrik, dat is de gast weer. Ik Johanna Brinkman en Mirka Tolefiets. Hartstikke bedankt dat je met wien. Dit weer de Frieske Week. Volgende week zit hier in elk geval Lutje Kobi en collega Lennart Geerts. En dan, hoi.